De Huddewien voel je het meest op. Wat hut ontstwarmig zelfs. En daar binnen we voorlopig ik nog net van nou. Want jong, vannacht, morgen en manje waait het nog altijd een hut om het betiden stwarmig. Dus bloed die waskoring steen voor de watersporter. Hou rekening met die krijgt zo'n betiden bij een vlagende krijgt 8 en in buien kunnen nog meer wien in zitten. Uiteindelijk scheer dan beter de havens op zich in blijven. Nou, eerst maar even een jong en vannacht. Het wordt bewolkt en er valt letter vannacht rein. Het draait dan flink met temperaturen om het bij de 13 graden heen. En nog altijd die krijgt rond Huddewien van het kustgebied, waardgebied en van de Marden uit het zuidwesten waait. Morgen eerste draaiwetter. Letter de opklaring, smeken nog tot buien, maar kon ze op tongen en maar kon ze op wind zitten. Temperatuur maar 16 graden. De wind krijgt rond hut uit het zuidwesten en westen waait. Dan morgen ik nog een paar buien. Dan terug naar het vooruitzicht. Manje, ik een aantal buien, maar kon ze op tonger. En de temperatuur op Manje, nou, zo'n 17 graden. Tieze zijn 18 graden. Een droege dag met zinnen, dat is positief. Waanzin, let er weer rein. Maar de temperatuur wordt wat hoger, zijn 19 graden. En ik denk dat we nu waanzin opgaan naar de 22 of 23 graden. Maar dan blijft die kans op een bui. We met de Manje, maar weer even in het waarschuwen.